Jouw zomer, ga je die in Nederland doorbrengen of wat meer in Spanje? Ik zou wel willen dat ik het de hele zomer in Spanje door kon brengen, maar dat lukt nog niet. Je hebt inmiddels wel een goede reden om af en toe naar Spanje te gaan, geloof ik, hè? Ja, zeker. Mijn dochter is gisteren toevallig een brasserietje begonnen daar. En die is geëmigreerd. Dus als ik er veel wil zien, dan zou ik toch die kant op moeten. Wanneer hoop je nou opa Beentje te worden eigenlijk? Nou, dat zou nou wel even duren. Ik bedoel, ik denk dat ze eerst nog wel een paar jaartjes even moeten bouwen aan de zaak. Maar ja, luister, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Dus ik ga niet zeggen dat het niet gaat lukken en niet gaat gebeuren. Maar ik zou het dolgraag willen hoor, dat zeiden. Maar ik denk dat het voor hun beter is als ze even zeggen van nou, we gaan eerst een paar jaartjes even buffelen. En dan misschien aan een kindje denken. Nou ja, buiten de tripjes naar Spanje toe ben ik toch wel lekker bezig. Ik heb lekker mijn optredentjes. Kijk, het is ten alle tijden. Vroeger heb je tijden gehad dat het echt de spuigaten uitliep. Maar die tijd is gewoon over. Het is een andere tijd geworden. Maar ik ben gewoon tevreden. Ik heb ieder weekend gewoon lekker mijn optreden zo. Nou, ik ben tevreden. Ik ken altijd meer, maar zo is het ook goed. Kijk, vroeger deed ik dat wel. Was ik eigenlijk een beetje afhankelijk van, nou, nu ben ik vrij, dan ga ik maar even weg. Tegenwoordig zeg ik gewoon 1 keer per jaar of een paar keer per jaar dan. Ik plan al vakanties gewoon in. En dan ben ik gewoon weg, klaar. En dan kunnen ze dan omheen boekingen bouwen en van het boekerskantoor ook uit. En dan weten ze waar ze naartoe zijn. En dat is veel makkelijker dan dat je iedere keer maar af moet wachten tot je een keer vrij bent en dan toch maar een keer weg kan. En dat wil ik niet meer. Dit is de tijd dat ik wegga. En dan nemen ze maar genoegen mee. En anders dan jammer dan.